super gave defender in de werkplaats. En rechts heeft hij zo'n mooi koffertje, maar links nog niet. En de klant heeft gevraagd of wij de plaat wilden monteren. Hallo allemaal, leuk dat jullie weer kijken naar de nieuwe Kreefweek. Ik ben Dani Kreef van Kreef de Auto. En we gaan van start. En we beginnen deze week met het online zetten van de nieuw binnengekomen Peugeot 208. Dit is een oranje versie. Verder hebben wij nog een grijze, een zwarte en er komt nog een blauwe aan. Dus ben je op zoek naar een Peugeot 208? Wij hebben hem hier bij Kreef de Auto op voorraad. En deze 208 staat nu online op kreeftauto.nl. Nou, de verkochte Ford Kuga is klaargemaakt met zijn eerste servicebeurt. Ik zie dat het brandstofpeil laag is, dus ik ga hem nog een beetje tanken. Trekhaken is gemonteerd. Nou gaat hij nog even naar de poetser om het laatste doekje eroverheen te halen. En daarna kan hij opgehaald worden door de nieuwe eigenaar. En in de werkplaats hebben wij een Ford Fiesta op de brug voor een APK-keuring. En bij die APK-keuring zijn we erachter gekomen dat de voorremmen compleet versleten zijn. Dus we gaan nieuwe remschijven en ook nieuwe remblokken monteren. Want deze hebben bijna geen remvoering meer. Ook hebben we geconstateerd dat de ruitenwissers aan vervanging toe zijn. De accu was nog maar 36%. En een veer linksachter is gebroken. Even kijken of ik dat op video kan brengen. Ja. Even kijken waar hij is afgebroken. Hier in die kolom is hij afgebroken. Ja, het is lastig te zien op de video. Maar hier binnen is hij afgebroken. Dus nieuwe veer monteren. Linksachter ruitenwissel vernieuwen, accu vernieuwen en de voorremmen vernieuwen. En van deze Renault Traffic gaan wij het roetfilter vervangen. En we gaan verder met deze V250 diesel. Hij had een motormanagement storing en hij had een storing op de luchtdruk van de turbo. En dat kwam hierdoor. De intercooler is lek. De intercooler koelt de lucht van de turbo. En dat deed hij niet goed meer. Dus nieuwe intercooler monteren bij deze V-klasse. En daarvoor moet dus de hele voorbumper eraf om daarbij te komen. Nou, we gaan die vernieuwen, daarna de storingen wissen en proefrijden. En hier het roetfilter vernieuwen van deze bus. Van deze Renault Traffic. Dave mee bezig, alles aan het overzetten van de oude roetfilter. Naar de nieuwe roetfilter, dus deze drukleidingen, sensor, alles en soort die erbij komen kijken, overzetten naar de nieuwe en dan zometeen weer monteren onder deze Renault Traffic. P-klasse is van de brug af en we gaan verder met deze 523i voor de APK-keuring, ruitenwissers voor vernieuwen en de remmen voor vernieuwen, remschijven en remblokken vernieuwd. Van deze BMW 5 serie. En hier hebben wij een Mercedes GLA waar de stelmotor van het tankklapje kapot was. Dus daarom is dit kapje, die gaan we zo monteren. Dit motortje, die dat klepje dus opent en op slot houdt, die was kapot. Die hebben wij vernieuwd. En nu werkt die weer. Zometeen nog even het klepje monteren en dan kan de klant de auto weer ophalen. De bus van DVK Zonwering is van de brug af, roetfilter is vernieuwd en de klant heeft hem weer opgehaald. En we gaan verder met deze caddy voor, die is hier voor een APK-keuring en we hebben een aantal dingen geconstateerd, waaronder de stabilisatiestangen. Het hoesje is kapot en hij heeft veel te veel speling. Kijk maar even vergeleken met die nieuwe. Veel meer kracht zetten. Dus bij de stabilisatiestangen in overleg met de klant gaan we die vernieuwen. Super gave Defender in de werkplaats. En rechts heeft hij zo'n mooi koffertje, maar links nog niet. En de klant heeft gevraagd of wij de plaat wilden monteren. Dus dat hebben we gedaan. Deze plaat zojuist gemonteerd, origineel. Op het dak vastgemaakt met die ringen. Hier vastgeschroefd. Mooie uitsparing voor het Land Rover logo. En hij zit erop. Dus deze klus is weer geklaard van deze super dikke Land Rover Defender
hybride. Nou, de caddy is klaar. Het is vrijdagmiddag ondertussen, dus we gaan van vrijdagmorgen naar vrijdagmiddag. Maar de caddy hebben we een aantal dingen aan gedaan. De stabilisatiestangen zijn vernieuwd, zoals ik eerder laten zien heb. We hebben de distributieriem vernieuwd, aandrijfas vernieuwd. En nu gaat hij weer op pad. Hij is ook APK goedgekeurd, dus daar gaat hij dan. Hoppa. Nogmaals bedankt voor het kijken. Vergeet de video niet te liken, te abonneren. En volgende week zijn we er gewoon weer met de nieuwe Kreefweek. Tot kijk!